Altijd al op safari willen gaan, de Big Five willen zien, buffels, leeuwen, luipaarden, olifanten en neushoorns willen zien. Oog in oog staan met deze indrukwekkende dieren in een eigen leefomgeving is een unieke ervaring. Ik ging op safari door Namibië, Botswana en nam een klein uitstapje naar de Victoria watervallen in Zimbabwe. Met een 4x4 Toyota Hilux zijn deze landen prima te bereiden en het is er ook nog veilig genoeg. In deze video laat je kort de mooiste plaatsen zien die je in deze landen kan bezoeken. De Sossusvlei is waarschijnlijk de bekendste en meest spectaculaire bezienswaardigheid van Namibië. De kleuren van de duinen wisselen constant door de stand van de zon. Ik zit bovenop een of andere duin, waarschijnlijk Big Mama. De Deadvlei is een opgedroogd meer en biedt een bijna surrealistisch schouwspel van 700 tot 900 jaar oude acaciabomen, omringd door een rode band van duinen. In Walvisbaai kan je een bootexcursie doen door de baai. De zeehonden komen echt aan boord om het vis te bedelen. Je mag ze aaien, maar dan niet hun snorharen aanraken, omdat die supergevoelig zijn. Het heet niet voor niets Walvisbaai en je kan er walvissen en dolfijnen tegenkomen. Met een beetje geluk zwemmen die een stukje met je mee. In Damaraland kan je op zoek gaan naar de woestijnolifant. Ze hebben een langere slurf en poten. Vlakbij vind je de orgelpijpen, zeshoekige pijlers in de kleuren oranje, bruin en geel. Bij Twijfelfontein zijn er rotstekeningen van de bosjesmannen. De tekeningen zijn in rots gekerfd en niet geschilderd. En als je meer wilt weten van de lokale stammen, ga dan naar het Damara Living Museum. Neem een kijkje in het leven van de Damara of geniet van hun dansen. Etosha betekent grote witte vlakte. En eromheen ligt savanne met acacia en mopanebossen. Door de enorme soortenrijkdom is Etosha een van de beste en meest fascinerende wildreservaten van Afrika. Er zijn veel drinkplaatsen voor het wild waar je de dieren eenvoudig kan spotten. Soms komen ze als een show voorbij. En soms moet je geduld hebben. De Caprivi-strip is een lange steelpan, permanent door een aantal grote rivieren omsloten. I cannot give you a permission to stay underwater because you are a big animal. Een sundowner cruise over de Kwando, waarbij de gids je het verhaal van de Nijlpaarden vertelt, zorgt voor een romantisch kleurtje aan je reis. Vlakbij ligt het Mudumu-park. Er leven buffels, zebra's, olifanten en tal van antilopensoorten, waaronder de zeldzame Rowan-antiloop. De Victoria waterval is gemeten qua oppervlakte van de watermuur de grootste van de wereld. 108 meter hoog en 1700 meter breed. Neem de helikoptervlucht, ook wel de vlucht der engelen genoemd, over de watervallen om sprakeloos te worden bij het zien van zoveel schoonheid. Kasane wordt ingeklemd tussen de Chobe en Zambezi rivier. Een bootexcursie maken over de Chobe rivier is waarschijnlijk een van de leukste manieren om de olifanten en andere dieren in het park te zien. Een andere mogelijkheid is met een landrover naar het Chobe National Park te gaan. Sevuti ligt in het zuidwestelijke deel van het Chobe National Park. Sevuti is olifantenland, met zo'n 40.000 tot 60.000 olifanten.
Okavango-delta is een van de meest bijzondere natuurgebieden ter wereld. De Okavango mondt na een reis van 600 kilometer uit in de Kalahari, waar die verdampt en wegzakt in de bodem, met een groot moerasgebied à la de Biesbos als gevolg. Een lots midden in de Okavango biedt veel safari-mogelijkheden. Tijdens de vlucht krijg je al een mooie indruk. Daarnaast zijn er de Mokoro-trips, boottrips, jeep-trips en nachtsafaris. De San, of bosjesmannen zoals ze zelf liever genoemd willen worden, behoren tot een van de oudste natuurvolkeren op aarde. Het zijn meesters in het spoorzoeken en in het overleven in het droge Kalahari. In een kliktaal geven ze uitleg over bijvoorbeeld een natuurlijk voorbehoedsmiddel. Zelf proberen vuur te maken is ook een aparte ervaring. Ben je enthousiast geworden na het bekijken van deze video? Abonneer je dan op mijn kanaal om nog meer video's te zien.